Het is 4 uur en er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Een 22-jarige man van de Jouwer zit vast omdat er stiekem foto's van Ben onder de douche maken heeft. Op zijn computer is ik bennenporno vond. De man is leraar op de basisschool van Kleffers op het Jereveen. Daarna is hij weer trainer bij voetbalclub Jouwer. Hij zit zo'n 2 weken vast. We hebben een melding gekregen van een huid die van een zoon jet hier dat er vernomen hier dat er mogelijk hier maar een mobiel een foto namen hier. Nou, vervolgens ben wij maar die verdachte naar Tagient, hebben we spullen in beslag genomen, onder andere een mobiel en een computer en zij is de zaak controle inkomen. Joen is er een besletten geerkomsten van de belutsen ouders. Er komt definitief geen groot cultuurcentrum in Drachten. Wel worden Schouwburg de Lawaai en kunstencentrum De Meldij voor 16 miljoen euro verbouwd. Schouwburg de Lawaai wordt voor dat bedrag net alleen het drastisch renoveren, maar ook uitbreiden met een trede saneemde vlakke vlierseel zonder podium. Kunstencentrum De Meldij wordt sloopt voor complete nijbouw. Ian Robert shirt wol dat het Drachtse museum en de bibliotheek geen plak krijgen in het nieuwe cultuurcentrum. Ze reageren teleurgesteld. Nu het definitief is en het college nu een voorstel aan de raad doet waarin zij kiezen voor Meldij en Lawaai, is natuurlijk best even slikken dat wij als bibliotheek er niet bij zitten. De verbouwplan moet eind 2013 gerealiseerd worden. De stichting 4044 ziet voor een belangrijke koerswijziging. Zij die moet blikken op de viering van het 64-jarig bestaan in de Drachtse Lawaai. De stichting hier in het verliezen altijd een duidelijk doel, het bijstaan van huishoudings van verstoorde verzetsmeesken. Maar die groep wordt heel iets lietser en daarom wil de stichting 4044 een oorpaad inslaan. Wij willen nog breder teruggaan. Dat wij een fonds vormen die geld beschikbaar stelt van boekuitgiftes, tentoonstellingen, kortom bedenking van de Tweede Wereldoorlog. Zij heeft de stichting Joodbegelijks een jubileumboek uitgebracht dat de eigen 64-jarige historie in verteld wordt. De bouw van het Nijtheater in Snit sluit op schema. Net sindsdiende een vertraging troch Versmarge Groen. Op het plak van het Jeddere postkantoor wordt voor 15 miljoen euro een Nijtheaterdeel zet. De grond eronder wie Versmarge en moest uiteindelijk voorthellen worden. Dat zorgen voor zo'n 6 weken vertraging. Takkemoanne wordt er begonnen aan de stiel een constructie van haast 25 meter hoog. In de eerst van 2012 is die opening. Het stationsgebouw van Haas krijgt een nieuwe bestemming. Zwaargroep Cardan is de nieuwe hierder en zal je voor 12 cliënten dagopvang realiseren. Deze zware groep is tot de Nederlandse spoorwegen uit een 30-tal gadingmakers uitkeersen. En daar hebben de mensen van Cardan heel blij mee. Dit is echt een ontzettende buitenkans. Had je nou over een genereus gebaar van de NS? Nou, ik denk wel, maar ja, dat is alleen maar denken en interpreteren, dat het voor de NS ook een hele mooie stap voorwaarts is na toch wel af en toe wat negatieve publiciteit te hebben gehad. Het Hazenstation zal daar onderdak bieden aan 12 mensen met een lichamelijke of verstandelijke behandeling. Ze zullen aan het werk in de Tweede Kanswinkel, de restauratie of de bloemenkiosk. Het gebouw wordt met type van sponsors en vrijwilligers opknapt. Begin juni met het station Haas Ierpenen. Het waren er nog. Joen en vannacht kan het stevig regnen, maar kans op tonger. Morgen een mooie simmerdag. Het is droog en er is flink wat zinnen. De temperatuur komt op het 21 graden uit. En er zit een zwakke noordwestenwind. En het zag deze kwartier dadelijk heer en deel 1 van uw regenwoord Oude Frieske Tjerken. En ik meld me maar meer Fries Nijshaasters om 6 uur.